Hallo, ik ben Rita Wijnsma en ik woon hier in Boerenpost. Ik ben hier vrijwilliger bij de Zwartekuier. Ik ga vanmorgen zitten bij de start en de mensen hier er al je riskvol zingen. Het gaat wel wat rijndonderwijs, maar we gaan al prachtig waar. We hebben leuke muziek in de tinten en de mensen komen over het algemeen fleurig binnen. Ik ben ook zo positief voor de organisatie en dat ben ik eigenlijk wel, want ja, mijn man die zit in de organisatie, dus dan kan het natuurlijk nooit misgaan. Morgen zit ik zelf erin, mijn zusje en een dochter en een vier vriendin, want ja, je mag natuurlijk uit de meiden over de Zwartekuier net alleen maar zitten, maar ik doe het voor. Dus ik hoop dat wij morgen mooi waren gaan en volgens mij heeft Paulus van dat wel voorspeld. Dus het komt heel doorkleer. Ik had er alle vertrouwen in en mij een flesje water en een appel in de hand. Dan komt het alle keer goed. Ik zou zeggen mensen, blijf naar mij, want er is nog genoeg ruimte om morgen te komen. Ons in Boerenpost.